Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep bij optredens van Wiep Sichtema, Leo Moorman, de band Puls en we hebben nog een optreden van Sera Noah. En de gast is ook dichter van Friesland, Arjen Hut. Draaimoenen, een Nij-Iers gedicht. De takkomst liek het een vreemde streek. Een loon krekt achter het eeg. En in dat loon praten ze een vreemde taal. Een taal met klanken en intonaties die sto net al heel verstjest, maar ze rijdt je die. De wudden, al liet je ze net voor die bedoeld, ze rijdt je die. Als de muziek van Rijn op het smarge venster. Of het fluitje van de storm die het grut oer zee komt. En skielk als exotische symfonie oer de dakpannen striekt. En onder de dakpannen rommelt. Der sto, draaimoenen tussen de eren. Dronken voor de sliep, de nacht nog wiet die zelfs deljoust. En alle nije loeden binnen als poëzie. En waaien mij die mij. Do, nij zieken happend, te dremen voor de dagen uit. Hey, it's been a long, long time. Tell me what has been on your mind. Oh, I hope that you are doing fine. Hey, you. Hey, it's gonna be a long, long drive, so we better just take our time to get to know each other's life. Hey, you. I never thought that I would fall for you, but you kinda took me by surprise with your look. How can I ever resist a boy like you? I'm giving in, but don't know if that's good. Hey, our worlds are miles apart, but I'm so drawn to where you are. It's like you're my northern star. Hey, you. Hey, you. Please don't just say goodbye. I know your intention's right, but I don't know if I'll be fine without you. I never thought that I would fall for you, but you kinda took me by surprise with your look. How can I ever resist a boy like you? I'm giving in, but don't know if that's good. I never thought that I would fall for you, but you kinda took me by surprise with your look. How can I ever resist a boy like you? I'm giving in, but don't know if that's true. Hey, you. It's been a long, long time, so please, please don't say goodbye. I don't know if I'll be doing fine without you. Ja, wat een begin van Noorwien. In dit geval mijn mooi gedicht van Arjen Hut. En ook nog muziek van Sera Noah. Uit de buurt van Drachten komt zij. Straks praten van Piepvol, want ze weer met een EP bezig, maar dat wordt een volledig album. En zij maakt het hele mooie vestjes. Dus wat dat onbelangrijk, Blue lekker hingen bij deze nagelnije aflevering. Dat ik toch even met een wat donker briocht kom. Want Remco Hoytsma, heel vaak de gastfest in Noorderwien Live. Fantastische muzikant. Die ik wel
techniek onder oren. Hij was slim ziek en helaas, die strijd had hij net winnen kunnen. En dus kwam hij vlien weekend te versterren. En ik wil graag vanuit dit plak de familie en vrienden een heel soort sterkte wensen mij dat verlies. Dus Remco Hoitsma helaas is net meer onder us. Wol onder us is de dichter van Friesland. Hij wie al woorddichter, hij wie al stadsdichter. Arjen Hut, mooiste best, welkom. Dankjewel. Wie dit een logische vervolgstap op die carrière als plaatselijk dichter eigenlijk? Nou, ik wie dus de Aron hier net beschikbaar voor het dichterschap van Friesland, omdat ik wat dichter wie. En ik jij van mijn collega's wel dat ze het heel logisch vinden. Dus dat zul ik maar als een compliment. Ja. Wat is van functie? Is dat de uitleggen? Nou ja, de best in dienst van de provincie Friesland als ambassadeur van de Friesktalige poëzie. Ja, zulks werk. Ik had er een goede cv voor. Dus enige werk dat ik een geschikte cv voor haar eens. Ja, nou, juist ik wel lezen, dat is verloren dingen. Jawel, dus. jawel. Ja, maar goed. Maar hoe werkt het eigenlijk? Maar solliciteren, wist vregen, krijg je op een gegeven moment een telefoontje van hast er belang bij of zo? De eerste keer moest solliciteren en daarna hield hij in uitzocht. En ik ben deze keer bellen. Ergens het 10 oktober of zo wie dat. En vanuit die tijd, ik mocht het net verder vertellen. Dus mijn vrouw hield wel in de gaten. Dus maar verder ga ik het heel nog stilhouden. En ja, zo gaat het dan. Wist ik gewoon bellen. Was dat wan? Ja. Nou ja, ik woe wel. Ja, nee, ik kan me voorstellen. Is er is het gewoon leuk? Of zij is vanuit een soort idealistisch idee vind ik het ook wel heel wichtig om zo'n functie te hebben? Of zij is van mijn ontwikkeling als dichter is het heel wichtig. Zo'n nieuwe status is me. Alle treien wel. Toch wel, hè? Ja, ze leert er heel veel van, omdat ze heel dit boeten die een eigen comfortzone opdrachten krijgt. Ja, soms zit wel iets in een onderwerp wat meer wel onspreekt, maar de krijgt een opdracht en dan maakt het maar dwan. Dat vind ik mooi werk, de hakkers wat dichter en als stadsdichter ik wel dienen. En in het begin wie dat heel spannend, maar ik kwam dus ook erbij achter dat ik daar heel veel inspiratie uit halen. Ik had er ook wel heel veel willen in, dus het is ook wel leuk werk. Ik vind het gewoon fijn werk en het is praktisch in de zin van, ja, het is mijn werk, het is gewoon inkomen ook. Ja, en zat Jip binnen de poëziebeurzen net heen? Nee. Nou ja, het ken al wel, maar ik heb geen auto, geen rijbewijs, ik ga net echt op vakantie, zulke dingen. En ik leef er ook wel wat nee, maar het kan wel zijn. En dat ken ik omdat ik in Liout woon, dat ik heb heel veel werk om je heen. Had je contact gehad met de vakgaande dichters van Friesland, Sigrid Kema, Nick de Vries natuurlijk? Ja, Sigrid had me... dat wie het probleem. Ik moest dus stilhouden en ik zit in de redactie van de Mannen. En daar kwam op de redactievergadering Fabi van, er moet even een interview komen met de nieuwe dichter van Friesland. En ik denk, voordat ze me even afbesto dat Arjan, want ik moet echt stilhouden, zei ik van, dat doe ik dan wel. Dus daar had ik een probleem. Maar gelukkig gaan we dat opvangen. Kiet ik sinds Sigrid Kingma was zijn. En die zei van, dan interview ik die wel. Dan doen we dat zo. En zij had mij interviewd. En ik had al bij haar op visite west. En ze had me van alles verteld wat zij mij maken had. En hoe het met mij de begrutting kant. Wat ik net zo goed in ben. Alles type is daar wel. Nou ja, en Sjoerd Sigrid, die hier een aantal projecten. Hè, die had bijvoorbeeld heel wat de Squal ik opzocht. Ja. Op het einde had ze nog een mooi muzikaal project nog delzet, maar met poëzie. Hast u dat soort plannen al? Of moet dat al nog wat betocht en ontwikkelen worden? Op dit tijd er spelen me wel wat dingen in de holle om, maar dat moeten we nog bepraten. Dus hebben we een afspraak voor mij op het provinciehuis met kwarten. En dan onze plan. Ik heb een persoonlijke assistent. Dat is een hele luxe oerlang. Ja, dat is heel bijzonder. Ja, net fulltime helaas, maar... ik ben net echt een cultuurondernemer. Ik vind het echt, alles gaat van uit dat schreeuwen en het dichtjen. Projecten bedenken, dat is van mij. Ik krijg wel boeten de comfortzone. Maar gewoon dingen die het al in gong zet binnen, als de Friese Poetry Slam, dat wil ik wel graag terugzetten. Zichtbaarheid van poëzie. Ik vind het geweldig als het ergens in de Iepenbieren rond de dichtregels zichtbaar wijzen zoen. Daar zoek ik wel graag wat mee doen willen. Poëziefestival, dat lijkt me echt wel mooi.
Maar we zochten, het zit nog iepen. Het is voor 2 jaar, toch? Het is 2 jaar lang, dus zo lang moet ik het net iepen houden. Nee, maar dat is nog wel even de tijd om Ja. wat dingen te betekenen. Maar goed, voordat je iets clear had, dan best ik gauw bij tijd. Ja, dat wordt het ik wel even. Maar ik ga goed volgen wat mijn vakgongers die in Eeltje Hettinga wie de eerste. Daarna kwam Nick de Vries. Ken ik al die mensen wel op een soort manier. Sigrid Sien hier, Eeltje 20 hier. En Nick ken ik al meer dan 30 hier van een Lauwers College nog. Het is net helemaal onbekend terrein. We zitten er net doorheen, dat Nee. komt goed. Wat voor screw bist u? De mensen die niet kennen. Bist u ook een screw waarbij het vanzelf komen moet? Of mag hij zelf echt achter een bureau trio om maar gewoon een gong te gaan? In welke altijd- hoeken maakt die plaats? Ik heb altijd wel ideeën en dingetjes die ik even opschroeien in een boekje. Vroeger weet ik wel zo voordat ik me hield mij verzinnen dat ik heel gauw aanleid wie op het werk en in sociale ruimten. En daar ga ik zelfs voor in therapie west om dat aan te leren. Gewoon in het hier en nou wijzen, want ik dream gauw voort en ik kan een soort innerlijke, ik praat in mezelf, zie mezelf, en horen meestal doordat ik, maar ik praat, er komen vaker dichter nu wij. En dan hoek ik het alleen maar op te schreeuwen. Dat klinkt dan wel heel makkelijk. Net al die ideeën binnen geweldig. En dan moet er nog wel onwerken worden. Maar ik wel leerd van wacht je op ideeën en inspiratie dat werken. Dan maar gewoon zitten gaan en wat meidje. En dan stiet er wat en dan maken ze dat beter. En zo werk ik vaak. Ja, het is een lieds bijzintje, dan maken ze het beter. Ja. Hoeveel tijd gitaar in zitten? Het wikken en wegen oer in je woord, die in een komma. Is het goed genoeg? Is het nou clear? Nou, ik ben net echt ik had het perfectionisme, dat liet ik dan op een gegeven tijd los. Ik zei, dit is wat het is. Maar het ook in, hè? Ja, maar dat had ik nou als dichter van Friesland had ik bedacht. Ik maak je gewoon versies van gedichten. Dus mijn eerste gedicht wie Twijfel je mij, versie 4. Dat wie ik echt al versie 4. Wel 4 versies op één midje, maar ik ben nu bij versie 4 een heel belangen. De verhoor het altijd wel weer wat. En dat ken ik gewoon. Dat maakt het helemaal niks uit. Ja, maar in een van de reacties, misschien hartstikke wel interpreteerd zijn, maar voel me ik op dat het woord twijfel, Ja. dat past ook wel een beetje bij die dichterschap. Hè? Van dwarren te twijfelen, ierlijk twijfelen dus. Ja. Daar schaam je ik niet voor. Absoluut net. Nee, ik ben net in dit. Ik praat wel eens, dat verneem ik dan in. Zo is het. En het is, maar ja, natuurlijk, ik twijfel je overal aan. Twijfel ik om mezelf. Alle gedachten die ik had, denk ik van ja, maar is dat wel zo? Maar dat is ik een beetje de angst om echt in een bubbel te rijden. En dat is dan ik zo'n hysterische prediker was die het meest wekkers scoort wil. Dat wil ik als dichter eigenlijk net van. Dus ik zei, twijfel je. Blue twijfelen. Nou, vind ik een mooi motto voor het najaar. We praten straks verder met de dichter van Frieslanders. Ik nog even over deze bundel, want die kwam dan net hier zo heel lang verlien uit. Wat er in staat, dat jij hem is en dan geven we met Arjen Hutte koe praten. We beginnen eerst weer naar muziek, live muziek. Leon Moorman, live in Orwin. Ben de weg al even kwijt. De boel op slot, dan voel ik het niet. De schone schijn is wat mezelf laat zien. Welke schim van wie ik was, vind ik het antwoord in het glas. Ben uw balans, belangen niet wat te pas. Kan er wel ver weg blijven rennen, maar het houdt me toch wel in. Ik wil me verliezen, ik duik in het diepe, totdat ik langzaam naar de bodem zink en ik verdrink. Zwart vermien om, alleen in het donker, mag het er allemaal voorbij. En weet ik weer dat ik leef. Mezelf op de tweede plek, maakt me voor een ander sterk. Hoe lang al ik mezelf nog voor de gek. Kan er wel ver weg blijven rennen, maar het houdt me toch wel in. Ik wil me verliezen, ik duik in het diepe, totdat ik langzaam naar de bodem zink en ik verdrink. Zwart vermien om, alleen in het donker, maar
te verdrinken leer ik te zwemmen. Niet te proberen mijn hart te temmen. Ongeremd kom ik mezelf tegen. Zo weet ik dat ik leef. Door te verdrinken leer ik te zwemmen. Niet te proberen mijn hart te temmen. Ongeremd kom ik mezelf weer tegen. Ik wil me verliezen. Ik duik in het diepe. Totdat ik langzaam naar de bodem zink. En ik verdrink zwart voor mijn ogen. Alleen in het donker mag het er allemaal wel weg. En weet ik weer dat ik leef. Dan weet ik weer dat ik leef. Leon Moorman uit Drenthe dus. Mooi dat hij weer eens even deel komt. Het is al leuk. Satrodiëren hin, dan kom je van dit soort artiesten. Ze noemen anders even wat zin in de studio. En dan praat je even bij. En het gaat maar terug en het gaat maar terug. En leuk hoe dit zich ontwikkelt. Het geldt ook voor de dame die nice mistiert. Aan het begin van de studio hebben we even een nummer van haar jet. Together met haar pianist. Straks dat ze nog een nummer. Het zit trouwens in 2 talen in. Dus daar ben ik heel nieuwsgierig naar. Dit is Sarah. Sarah Noah. Dat is die artiestennaam, hè? Ja, klopt. Hallo, leuk je weer te wezen. Hoe is het bij? Goed, het gaat goed. Ik ben lekker ontjongen nog steeds. Uitgestudeerd op het conservatorium, 2 jaar lang. En nou gewoon werken als zangeres en zangdocenten ik. Ik zeg een mooi berichtje bij die op de social media. Drokt waren mij een EP. En het laatste bericht weer van, nee, dat wordt geen EP, maar dat wordt een heel album. Maar dit begint u de klauwen erin. Ja, klopt. Ja, ik vind het gewoon heel leuk om me soms lekker uit te leven in de studio en weer naar je dingen te betinken. En we zoeken eerst een EP-meidje, maar dan weer te volle leuke nummers. Waarvan we dachten, oké, die had ik op de EP. Dus uiteindelijk werd het een album met 8 vestjes. Wauw. Ja. Hoe pakt het doen? Gist u zit te screwen al in? Of has gewoon west mij screwst? Ja, ik begin vaak gewoon met mijn gitaar op mijn kamer en dan begin ik lekker te schreeuwen. En dan daarna ga ik naar Erik Jan, de pianiste. En dan gaan we in zijn studio arrangeren. En dan produceert hij altijd al mijn vestjes. Dus daar ben ik heel dankbaar voor, want alleenig zoek ik het net kennen. Nee? Nee, echt net. Maar je zegt een beetje van, nou ja, ik doe maar wat? Of, Ja, zo dan ken ik iets met mijn gitaartje dan en het zongen. Maar als je een hele band eromheen wil, een heel arrangement, daar ben ik net saai in thuis en hij wil. Dus daar ben ik heel dankbaar voor dat hij me wil helpen. Zijslijm, die opleiding hast wij je vriend succesvol afsluiten. Ja. We beginnen aan nog alleen praten hoe het hoe en wat, want ik is met die familie optreden. Ik zou in pro optreden, dus ik doe aan, dan ben ik met muziek bezig. West je van je eigen gevoel op dit staat in die carrière? Oh, dat is best wel een lastige vraag, want ik merk wel dat ik steeds verder groei. Maar ja, waar ik steen, ik ben gewoon nog steeds wel echt om het ontdekken van... Hast een plan? Nee, ik heb echt geen plan. Nooit, ik had nooit een plan. Ik leef altijd een beetje bij de dij. Lekker! En ik ben lekker om te ontdekken nog steeds van oké, wie ben ik als artiest en wat voor muziek wil ik mij... Beetje de zoektocht nog dus. Ja, het is nog steeds, en die wordt het best wel lang, maar ik vind het oké. Ja. Ja. Had dat ook mijn genres te kijken? Van ik wil eens een keer wat de pophoeken uit, misschien de jazzhoek eens een keer in of zo, of is het een orenzoektocht? Ja, zeker. De zoektocht van genres, zeker. Maar de boodschap wat je wil uitdragen, mij, je vestje, je kan er natuurlijk verschillende boodschappen uitdragen. Maar Wat is voor jou het belangrijkste? nou ja, mijn geloof is voor mij het belangrijkste. Dus ik ben christen en ik heb heel erg gezocht van dat ik dan meer die christelijke muziekwereld... Nou ja, de gospelwereld. De gospelwereld of de seculiere. En ik vind beide nog steeds heel tof. Dus daarin ben ik wel een onderzoekje. Ben we nog steeds in een tijd dat we kiezen matten of kind beide gewoon? Ik heb het gevoel dat taboe er ook wel wat ooit is. Het weer nog iets wat aparte wereldjes. De gospelwereld, ach, dat is in Tjerken. Ja. En dan hier is de orenwereld. Maar volgens mij rint dat steeds meer in elkaar roer. Hè? Ja, dat merk ik wel. Wat je in Nashville eigenlijk hebt, Ja. wist wel? Dat allereerst samen ken. Ik normaal, want het gaat om muziek toch? Precies, het gaat om de muziek. Dus ik merk wel dat dat steeds wat minder taboe daaromheen is. Dus misschien dat ik het beide bloot dan. Zo leuk wezen. Nou, waarom ik net. Het brengt prachtig mooie vestjes de wereld in. Dus wat dat onbelangrijk hebben we dat ook al even aan het begin van het programma. Er is no wedding in de waan. Nog even, dat album, hast je al een planning of nee? Want hier is geen plan, zei het. Ja, daarvoor moest ik... Rick Jan, die zit me altijd op de... Is er toch nog iets van een agenda of net? Ja, hij zei, er moest wel even van tevoren beginnen met promotiefilmpjes. Dus ik had nou al een beetje idee van de promotiefilmpjes die ik Maar wanneer het uitkomt, is dan net. Ja, Oh! wacht even. Oh, nou, dat maak ik nog net sissen. Oh. Misschien...
Nee, want misschien dat het toch weer letter wordt. Want ja, wie kennende, soms dan rint het wat uit. Oké, du hast wollenplan, geen plan, wolplan. Ja, maar nou ben ergens in februari. Oké, liet ik nou- het op horen. zeker mooi. Er is nog een nummer door met je beiden overigens. Dat is in 2 taal, maar even nu lezen. Ja, het is het nummer Rut van Stef Bos. En hij had het in het Zuid-Afrikaans skreun. Maar mijn mem die had het in Pere Irlien vertaald naar het Fries, het eerste gedeelte. Omdat ik toen bij Stef Bos dit nummer ik live mocht zongen. En toen wie hij in Friesland. En toen dacht ik, nou dan ga ik het begin in het Fries van. En dan kan hij in het Zuid-Afrikaans de rest van. En ik vond het eigenlijk heel mooi, want dat ik toch, nou, dat wil ik hier eigenlijk ik wil heel graag spelen in beide talen. Dus ik ga Fries en Zuid-Afrikaans opzien Nederlands, ja, want ik ben helemaal net Zuid-Afrikaans. Dus op mijn beste wat ik goed van ga ik het zo meteen zongen. Ik ben heel benieuwd. Goed. En zodra het album klaar is, komt het dan weer om? Zeker, liep het me heel leuk. You got a deal. Dat is geen Fries, geen Nederlands. Maar. Ik ben wel heel blij dat ze met je beiden Joert bij ons in de studio binnen. Live in Noorderwien. Sarah, Noah. Ik ben een vreemdeling hier, ik ga mijn land verlaten. Ik ga die paard doorstutsen, ik volgde die spoor. Toen zei het geen waarom. Du moest mij net vertrouwen, maar du bist een deel van mij. Hoe kan ik zonder die? En ik weet de toekomst is net wis en het juiste is dichtbij. En ik weet een lange reis wacht het dus voor de woestenij. Voor de woestenij. Maar die land is mijn land. Die meeske, binnen mijn meeske. Die taal is mijn taal. En die God is mijn God. En die dream is mijn dream. Die paard is mijn paard. Die toekomst, mijn toekomst. En die hert is mijn hert. En ik weet, jouw volk is bang voor ons wat anders is. Maar ik zal bruggen bouwen, daar waar die afgrond is. En ik zal terug verlangen, wanneer die wind zal waaien. Want uit die zuiden kom, van mijn geboortegrond. Maar ik zal sterk wezen en ik zal er leven. Want ik wil naast jou staan, als al dit moeilijk wees. Als al dit moeilijk wees. Maar jouw land is mijn land. Jouw volk is mijn volk. Jouw taal is mijn taal. Jouw God is mijn God. En jouw droom is mijn droom. Jouw pad is mijn pad. Jouw toekomst, mijn toekomst. Jouw hart is mijn hart. En jouw deel is mijn deel. Jouw brood is mijn brood. Jouw leven, mijn leven. Jouw dood is mijn dood. En wanneer die donker komt en jouw mensen mij ontwijk, zal ik mijn liefde geven totdat die haat verdwijnt. Totdat die haat verdwijnt. Want jouw huis is mijn huis. Jouw angst is mijn angst. Jouw stilte, mijn stilte. En jouw land is mijn land.
Sera Noah. Ja, dan ben je door met een EP en dan wordt het een volledig album. Mooi verhaal van deze muzikanten hier uit Friesland. Ik heb nog twee heren daar. Die ene die went in Holm. Ik geloof net dat het een original Frisian is, maar dat er net daar. Had ze hier maar waaien. En de andere komt uit Noord-Holland en die had ik een tijdje alleen troffen hier. Een van mijn favoriete, beetje waarom in de tijdbands, Shoot the Moon. Die waren hier te gast bij Jan Kobus Zeuninga in Neushoorn bij een festival. Enfin, de man die daar een beetje... Ja, toch de band draait, is Wiep Zichtema. Hij zei, ik wil ook nog wel eens even solo komen. Maar mijn maat, Roland, want die went het in Holm. Nou ja, ik denk, dan mag ik even welkom. Welkom heren, welkom. Ja, dankjewel. Ik ben even naar de Holmer onder us. Best het Fries wat machtig nou? Nou, een klein beetje, maar meer verstaan dan spreken. Spreken helemaal niet eigenlijk. Nee, dat is... Hoe best in Holm te horen kan? Ja, dat is eigenlijk lang geleden gebeurd. Ooit als een soort weekendhuisje gekocht. En uiteindelijk zelf gaan wonen. Omdat ik het zo'n fijne plek vond dat ik mijn huis in Amsterdam heb verkocht. En daar ben gaan wonen. Ja, ik kom hier de woorden. Ik zeg, het waait er altijd. Het waait er toch? Ja, maar ik hou van de wind. Ik ben een oude zeeuw, dus ik hou van zee en wind. Ja, zeker. Ja. Hoe kennen jullie elkaar? Ik denk dat dat via Tim Knol is gegaan ooit. Ja, denk ik, ja. Ik speelde pedalsteel in de band van Tim Knol. En Wiep kwam een keer kijken en die vond mij wel leuk pedalsteel spelen. Die wilde voor zijn plaat op Excelsior ook een steelgitarist. Dus zo raakten we met elkaar aan de praat. En toen heb ik op zijn eerste plaat meegespeeld. Ja, ik zag een mooie promofoto van jou trouwens. Ook gemaakt door Tim Knol. Ja, Tim is ook een goede fotograaf, ja. En een goede muzikant. Zeker weten. En jij ook, want je draait inmiddels meer dan 40 jaar mee, hè? Ja, zo'n beetje, ja. Zit je wel eens te mijmeren al stiekem eens een keer op de bank? Goh, wat heb ik allemaal meegemaakt? Of ben je toch eentje van vooral het nu? Ik ben vooral van het nu. Want ik bedoel, ik schrijf nog steeds veel dingen. Ja. Maar je mijmert natuurlijk ook wel eens. Dus, dat is, ja. Mag wel een beetje toch? Mag wel een beetje toch, vind ik ook, ja. We staan hier nu, maar we hadden eigenlijk op Eurosonic moeten staan natuurlijk. Maar ja, je weet hoe dat gaat. Ja, dan doe je Noorderwien. Zo is het. Dat is ook veel leuker eigenlijk. Nou ja, nee, volgend jaar de Eurosonic. Ik ga van maar ja, het hoort ook weer bij de business. Hè? Ja, is ook zo. Nou, ik heb niks met business. Heb je ooit, want jij bent, ik zal even uitleggen, ooit in de band The Rousers, The Thoughts, Shoot the Moon. Hebben jullie behoorlijk wat succes gehad. Heb je je ooit onderdeel gevoeld van die industrie? Of altijd een buitenbeentje? Nou, altijd wel een buitenbeentje eigenlijk. En dat wil ik ook eigenlijk volhouden tot het eind. Dwars en eigenwijs? Nou, dat weet ik niet. Maar dat is, ik ben een beetje opgegroeid natuurlijk, muzikaal gesproken, in de punk- en wave-tijd en zo. En ik heb toch een beetje een punkhart nog steeds. En kijk, ook maken we nu hele lieve liedjes. Ja. Trouwens, zo lief zijn ze niet hoor. Ze hebben allemaal een beetje dubbele bodem. Je moet even goed luisteren. Je moet goed luisteren, ja, inderdaad. Ja. Dus, ben je ook iemand met een punkhart? Uiteindelijk wel, maar ik ben iets jonger dan Wiep. Ik was net na de punk, maar ik hield wel van punk. Maar ik hou ook van alle soorten muziek. Net als Wiep, eigenlijk zijn we wel omnivoren. Als er maar wat gitaar in zitten, dan vinden wij het al. Dat is wel belangrijk. Dat is heel belangrijk. Snaren zijn belangrijk. Ja, zeker. Ja. Absoluut. Ik noem het alleen bands. Dit is een duo. Je hebt natuurlijk een aantal singer-songwriter platen tussen aanhalingstekens gemaakt. Want ja, daar stond ook nummers bij met een bandsound en wat dan ook. Dus de echte pure singer-songwriter. Dat heb je nog nooit echt gedaan, toch? Jawel. Ja, maar... Ik heb al platen gemaakt, bijvoorbeeld die plaat die eerst, dat doe ik bijna helemaal in mee. Ja, ik dacht dat er ook wel meer mensen aan mee hadden gedaan. Toen nodig iemand uit. Ja. Tim Knol die speelde voor pedalsteel op en dat heeft Roland me nooit vergeven eigenlijk. Nee. Nog steeds ruzie over. Ja, tuurlijk. Ja, nog steeds ruzie. Ik moest hem weer helemaal overhalen. Een soort rode lijn. Een soort rode lijn, ja. Maar is dit een beetje de singer-songwriter hoek waar je met Roland doet? Ja, dat denk ik wel. Maar ja, ik vind het zo'n singer-songwriter. Ah ja, nee, dat is ook maar weer een stuk. Zeker is ook een singer-songwriter. Ik bedoel, dus, dat betekent niks anders dan iemand die zijn eigen repertoire zingt. Ik bedoel, ja. Het is een beetje aan die Giel Belen te danken, denk ik, die term. Het is eigenlijk een non-term is het. Gaan we het nooit meer gebruiken bij deze. Wat zijn je plannen voor dit jaar? Voorlopig ga ik eerst op reis. Daarna ik ben bezig met een nieuw album op te nemen met de band Shoot the Moon. Is die al klaar geschreven en moet je de studio nog in? De basis en de zangpartijen staan er al op. Voor de stevige plaat. Heel wat anders is dit, maar dat maakt niet uit. Ik bedoel, dit is ook een kans voor mij en van ons. Dus ja. Wat ga je met hem nog dingen opnemen, schrijven? Dat denk ik wel, ja. We hebben ook nog, als ik terugkom, hebben we weer een optreden staan in maart of zo. Ergens, ja. Of in april, begin april. Wel leuk, afwisseling. Een beetje Shoot the Moon, band en dan met z'n tweeën wat meer akoestisch. Kan ik dat ook natuurlijk. Ja, die toch ook, hè? En dat ik ze band en als je ze op zijn akoestische speelt, dan klinkt het weer klein. Dus ja. Mooi man, prachtig. Goed, Wiep zegt maar, als je muziek is, stipt van alles wel op Spotify overigens. Ik zie vaak eerder albums, net alles overigens. Niet alles staat nog op Spotify volgens mij, hè? Nee, ik ben niet zo heel goed in het archiveren van zaken. Dat hele digitale gedoe. Ik ben geen oude lul, maar ik ben wel een oude lul, maar ik ben nog niet echt een oude lul op dat gebied, zeg maar.
Ik ben niet zo heel goed in die dingen, zeg maar, bijhouden en zo. En, mijn blik is meestal vooruitgericht. En lekker spelen dus. En lekker spelen, ja. Wat zijn jouw plannen? Ik ga met mijn eigen band weer toeren met Tennessee Studs. Dat is een bluegrass-Amerikanen band waar ik veel mee speel. En daar heb ik grote plannen mee, ja. We gaan met een nieuw bassist aan de slag en een nieuw album maken ook. Ja. Zin in, ja. En met diep spelen. Lekker. En we moeten dus wel plannen met jullie. Moeten even hier komen. Ja, zeker. Graag. Ja hoor. Ik geef je zo wel een leuk cd'tje, dan kan je even luisteren of je dat vindt. Ja. Ze regelen gewoon in de sturing weer de volgende optreden van Noorderwind. Zal ik je wekken? Zo kom ik om in de sturing. Goed, ze ben nog net van jou, want ze spelen hier live. Hebben jullie een officiële naam of is dit gewoon Wiep Zichtema? We hebben geen officiële naam. Nee. Dus Wiep en Roland. Dus ja. Ja, Wiep en Roland klinkt ook zo. Een beetje als Nick en Simon. Dat is, Op zich, ja. Daar zijn we net vanaf. Dus Roland en Wiep vind ik eigenlijk veel beter. Laten we niet in het gat springen. Live in Noorderwind. Be careful for the bitterness, for no matter who or what. Take a stab at that cold hand that comes creeping for your heart, creeping for your heart. So she was cold and a coward, she left you there for dead. Still treat her with love and respect, man, that'll drive her mad, that'll mess up her head. Take that rage and sorrow, turn it clean around. Start living the good life, you'll bring them all down. You'll bring them all down. So irony is dead, child of your yuppie mouth. Like you deal with real people who know what life's about. Guess that means you're out. Walking up them stairs, well, that took me back 30-something years ago when demons ruled his head. Time was wild way back then, now maybe even worse. I don't know, I let it pass, these days I just observe. Happiness is kindness, and kindness is happiness. When you got the gift to give, when you got a life to live, better get on with it before it's too late. Step out of the shades. Step out of the shades. Maybe I've changed, didn't happen overnight. Maybe I'm getting soft, could well be that you're right. I don't know and I never will, you tell me what is true. Maybe it's fake news if I told you I love you. Happiness is kindness, and kindness is happiness. When you got the gift to give, well, you got a life to live, better get on with it before it's too late. And step out of the shades. And step out of the shades.
happiness. When you got the gift to give, when you got a life to live, happiness is kindness, and kindness is happiness. When you got the gift to give, well, you got a life to live, better get on with it before it's too late. Step out of the shades, and step out of the shades for those who wait. The world comes too late. I'm not asking for forgiveness. I don't give explanations. You wouldn't understand how I spend my days. Maybe one day when the demon's gone, find myself with time on my hands. Come to you and we'll have that drink, or maybe two. It's what I promise you. This morning went down to the beach, kicked up my shoes, felt the sand on my feet. Walked into the water, and its spirit filled me. Hey, I'm happy. Hope that you are too. Really do. I even hope he's happy too. Ja, waar wist het nog? Het 81, Shoot the Moon. Ik had wel eens live jongen dus, wat ik Suve ook al even vertelde. Maar ja, Benson Kobus gaat naar Appelscha en hier is dan deze. En dan, ja, je dan meer dan 30 jaar later in je Noorderwien studio Wiep Zichterman nog eens te gast ha. In dit geval ik nog als duo. Dat vind ik toch wel heel magisch. Hartstikke mooi. Goed, je weet het, we praten net alleen over muziek in Noorderwien. Maar voor mij graag uitstapjes met naar de poëzie. Spoken word, big leagues. In dit geval Juwet, met Arjen Hut, als nieuwe dichter voor Friesland te gast. We hebben nog eens in dichterskap en de komende 2 jaar zul je dat invullen. Verleden jaar kwam die mij deze bundel uit. Ingetel de Ier de Stil. Is je wat op de zes hoe de hele bundel ben natuurlijk gedichten op zichzelf. Zit er een soort rode lijn in of niet? Ja, net wat ik daar mijn zin zou schreeuwen. Maar als het dan al je bij me qua zwiel is, wat ik dan in een 2-3 jaar bij me qua schreeuw, dan stuur ik het naar Elske Kampen. Die helpt me dan als redacteur mij om er wat van te meidjen. En die zei van, het gaat eigenlijk al keer heel vaak over de tijd en de langste om die tijd even stil te zetten. Nou, voilà. Maar dat zit er dus wel degelijk in. Maar dat gaat net mijn zin. Dat gaat heel onbewust. Dat was verteld. Ik let het eraan voor de bron komen. Ik zie ook inspiratie gaan. Dan maak ik het zo gauw mogelijk eigenlijk schreeuwen. En dan sjog ik wel. Ja. Dat klinkt bijna als tijdleers. Ja. In die beleving. Maar ervaarst het, ik zo? Nee. Nee, deze bondel, er zit wel heel veel opdrachten in. Hè. Er zitten gewoon woordgedichten in. En op een soort deze al uit die periode trouwens? Ja, uit die periode, de COVID-periode. Ik had toen het werk ophouden, toen stwart ik even helemaal in. Heel apart. Dus zo stinken van, kerst even lekker bijtanken. Maar dat ging helemaal verkeerd. Ik wie, hoe spannend. En in die tijd ben ik, ik heb wel terugskruin, ik heb wel opdrachten ondernomen, ik vanuit Achterkarspelen. En dan sloep er toch iets in van, koek die tijd maar even stopzetten. Het dendert wel heel vlug terug, nijgelang als de ouderen wisten, dan viel dat ik wel zo.
En ja, het lijkt me heerlijk om de klok stil te zetten. Om al die boeken te lezen, die stapel voor te werken. Alles op te roemen en alles, een taal te leren. En dan kan het wel weer verder. Dat zit in deze bondel. Je sowieso wat omgaan met het verschonen van de tijd. Ik voor die zelf. Nou ja, het tijd is heel nuver. Hè? Als een gezin, de tijd gaat verder. Dus juist de wereld om die heen verhoren. Precies, hè, die ben is. Haast eigenlijk alle dagen haast een nieuwe ben. Dat is zo vlug gaat dat. En van waar is die van vroeger bleven? Tijd is een apart fenomeen. Ik zou wel wat in de tijd heen en weer rennen willen eigenlijk. Maar beetje shoppen haast. Ja, precies. Van Joert word ik even 20 jaar waarom. En morgen word ik eens even in de toekomst zien. Ja, precies. En ja. Ik had nog altijd en dat zal meestal mij een iertal uit haar jeugd, maar dat 1991 ongeveer, dat is nog het normale ier. En daarna is de toekomst. Ja, dat is heel apart. Ja, sowieso de hele beleving gewoon op die tijd. Ja. Wat best u een echte tinker? Praktiseerst toen protten op het zwieren of juist net? Wat zou ik net hoe nou? Ik ben, in mijn holle is het een soort chaos, dus daar gaat van alles. Hè. Mijn innerlijke stem als een soort voice-over gaat die hield die terug. Nou, dat negeer ik vaak en dan komen oude reclame jingles en veskes. Ik een stukje van een veske in de holle, nachts wekker en een soort bas solo wie het. En ik kon er net op komen wat het is. Maar dan hoor ik het in de holle, non-stop eigenlijk, tussen alles terug. Tot ik erachter kom wat het is. En het wie een oud nummer van Genesis. Maar zo gaat dat. Ik ben net iemand ik net zitten en dan denk ik heel in logische stappen dingen uit. Of ik praktiseer ik net. Het is een soort bombardement van indrukken dat ik dan als een soort kunstmatige intelligentie een verhaal van mij schrijf. Ja, maar dat is een enorme muziekliefhebber. En hier is ook nog een mooie top 10 in de morgen van het Oran Ier. Dat vind ik. Zo zet ik dingen even rustig op. Hij toch nog een beetje structuur. Ja, ik vind het mooi om listjes te maken. Ja. Ben ik meestal had er een hekel aan al die listjes aan het eind van het hier. Maar dat schept een beetje water van mij. Deze gedichten, heeft hij extreem mijn muziek op achtergrond? Ja, ik kan een soundtrack zelfs wie de bondel maken. Een van die gedichten, Fear, Hope and Love, die had ik een keer droegen in een interview. Die hield dit I guess I just wasn't made for these times van de Beach Boys. Ik hield dit in de holle. En een veske van een band Kings X, Faith, Hope, Love heet dat. Een soort dronend refrein is dat. En dat hiek ik in de holle. En dat broek ik dan ik wel in de gedichten. Komt ik wel in de gedichten, waarom? Ja. En ik ga er deze keer een soort playlist bij de bondel maken. Ja, dat is een aardigheidje, maar... Maar tijdens het schreeuwen, kist muziek haven net? Jawel. Maar het liefst instrumentale muziek. Een tekst dat leert heel wat of het beïnvloedt het heel bot. Dus dan word ik het in verwerkje. Eigenlijk alles wat ik dan jaren. Ja, dus zo werkt het eigenlijk. Ik stel mezelf iepen op een idee of een gevoel. Maar dan steen ik iepen. En dan steen ik voor alles iepen. Dus als mijn vrouw deel komt en die zei van... de Jiske poeden nog naar boeten brengen. Of de telefoon gaat, of de televisie. Alles kan ik dan broeken in een gedicht. En dat is ook wel eens wat te volle. Ja, in een van mijn oudere gedichten had ik in een kroeg skreun en ik bestelde in Berenburg en bier en een cola en die bestelling is ik in het gedicht kwam. Zo werkt dat dan. Ja, mooi. Ja. Maar het libbert de poëzie en zeker in deze bundel. Die is nog net zo lang vliegen uitkwam. Best wel mijn nijen dwaan of hing het start bij een beetje om die nije dichterskap van Friesland hoor? Ik had een nije bondel ben ik mee dwaande. Maar dat je tegelijk met dichterskap van Friesland. Dus die gedichten die broek ik eigenlijk ik ben voor mijn nije bondel. Dus ik ga een thema een beetje in de achterhollen, een titel. Die titel is het band dat overal bannen wordt. Wat ik daarmee bedoel, weet ik nog net. Maar de inhoud komt nog. Ja, een twijfel is het thema en dat is wel... dat zoeken we nog wel. Ik ben heel benieuwd. Bestelt dit wolken maar niet in ieder geval. Mooi dat is de wist, Arjen Hut. Hij geeft aan nog een gedicht voor u dwaan. Ik wil ook nog even in je voordragen. Uit deze bondelwij. Geert oer Freun Wien. Wien. Do dichter bisto. Je nog in het oude huis bij us. Van de maan roen ik een lege kamer in. En voel die adem tjen het venster. Mijn vingers printte ik de wudden. Dat wat van jongen in bewaren bleur. En van die hoorde koe ik even als wiersto een meeske.
En van de Frieske poëzie van Arjen Hut komen we uit bij het lood van een Drent. Alhoewel, hij had het zelf wat complex maken, maar ik stel ze eerst even voor. Dus Rodi on gitaar en Leon Moorman als zanger. Hij kwam een tijd geleden uit met een prachtig mooi Drentstalig album. Knowing, zeg je? Knoorden, ja. Knowing, ja. Knoorden. Ja. De verwarring is even, dan hebben we een prachtig regiofestival. Ja. En dan duik jij ineens op als Overijssels mee. Ja, absoluut. Ik moet het even weten. Ja, dan moet ik hem uitleggen. Ja. Ja, ik woon al een tijdje in Zwolle. En dat is natuurlijk Overijssel. Ja. Maar het voordeel met het dialect is dat het hele Neder-Saxisch dialect dat loopt door Overijssel en de Achterhoek, Groningen, Drenthe. En aangezien ik niet bij Drenthe mee mocht doen, omdat ik dus niet voldeed aan bepaalde eisen die ze stelden. Oh, had je weer geen genoeg Drentse roots of zo? Nee, ja, dat was het niet per se. Maar volgens mij hadden zij gewoon ervoor gekozen dat de winnaar van het Drents Liedjesfestival, die ging naar de finale. Op zich ook wel weer logisch. Ja, heel logisch. Maar ik had dat jaar niet meegedaan. Dus toen dacht ik van nou, dan ga ik het proberen bij het TV Oost. En toen is het gelukt. Ja. Ja, haak mazzel. Ja, mooi. Nee, ik zag je ineens opdagen. Hey, hartstikke leuk. Wat vond je van het initiatief trouwens? Dat alle regionale omroepen, moet ik even uitleggen, een festival houden rondom streektalen en de provincies. Ja, ik hoop dat heel veel mensen hier enthousiast zijn geworden. Ik heb het idee dat heel Friesland ook echt wel Melissa goed heeft gespot. Ja. Dus dat is wel heel mooi, want dat gevoel moet wel een beetje ontstaan. Dat mensen hier ook elk jaar weer naar uit gaan kijken. Want ik vond dit voor een eerste editie al heel erg geslaagd. Ja. Maar je ziet ook, dat kan nog veel groter. Dat kan echt heel, heel tof worden. Ja. Goed. Op een gegeven moment heb je de stap gemaakt om in het Drents verder te gaan. Of hoe je het zelf ook maar wilt definiëren in ieder geval. Komt er een album uit. Je hebt volgens mij zelfs in het buitenland nog wel opgetreden met de Drentse liedjes. Hoe nu verder? Ben je bezig met nieuw werk of zo? Ja, zeker. Ik ben bezig om de laatste hand op mijn tweede album te leggen. We zijn nu weer bezig om liedjes aan het af te ronden en te mixen. En Dat ik leef, dat is het liedje wat ik dus ook zong in die finale van de Regio Songfestival. Dat is eigenlijk het eerste echte liedje wat ik daarvan heb uitgebracht. Is hij vergelijkbaar met het eerste album, of wordt het toch wel weer een andere plaat? Echt een andere plaat wordt het. Het is, het is nog steeds wel een soort van popmuziek, maar popmuziek is heel breed, hè? Dus het is echt een andere richting weer. En ik denk dat je het beste kunt beoordelen als je het echt pas hoort. Ik vind het heel lastig altijd om er onder woorden te brengen. Ja. We hebben het ook over de taal. Ontdek je daar nog steeds weer nieuwe dingen in? Bijvoorbeeld nieuwe woorden, nieuwe manier van schrijven? Of staat dat redelijk vast? Nee, het is al elke keer weer opnieuw ontdekken en ik probeer altijd juist zo simpel mogelijk te houden. Als in, ik ga niet heel bewust van, ik schrijf nu in Drents, er moet allemaal heel moeilijke Drentse woorden in. Dat denken sommige mensen altijd, maar dat vind ik niet, ben ik niet zo'n fan van. Niet te complex? Nee, het moet gewoon simpel werden. Ja. Is er door de jaren heen ook wat veranderd met het maken van muziek voor je? Doe je het anders dan in het verleden? Ik ben er steeds meer achter hoe het ook kan. Hè. Dus in het begin dan ben je heel blij dat het je überhaupt op een manier lukt. En nu kom je erachter dat het op allerlei verschillende manieren kan. Dus ik sta open voor allerlei manieren, zeg maar nu. Ja. Goed. Ja. Genoeg drukte dus. Ja, van alles te doen. Ja, mooi man. Goed, nieuw album. Heb je een planning of niet? Ik ga sowieso in het voorjaar nog wel een single uitbrengen. En wanneer het album komt, ja, tegenwoordig, mensen kopen niet meer zo gauw een album. Dus ik ga het proberen heel schaars te maken. Dan ga ik het eerst op cd uitbrengen, dat je het alleen maar bij mij kunt bestellen. Maar nog niet streaming of zo? Maar nog niet op streaming. Dus dan, misschien dat een slimme zet is. Ja. Als je kijkt naar Friesland, is het behoorlijk live circuit ook wel voor Friestalige muzikanten. Groningen, weten we ook, is ook behoorlijk wel wat plek. Hoe zit het in Drenthe eigenlijk qua circuit? Is daar veel mogelijkheid om bijvoorbeeld in de kleine dorpen te spelen, in de dorpshuizen? Ja, ik denk dat die mogelijkheid er wel is, maar het is inderdaad veel minder actief, zoals jij net beschreef voor Friesland en Groningen. Hoe kan dat? Ja, ik denk dat dat een beetje op gang geholpen moet worden. Ik denk dat in Groningen en in Friesland al iets meer aangemoedigd is door de jaren heen. En nu de laatste tijd denk ik wel dat er wat verandert in Drenthe. Maar er wordt genoeg omheen, het liedjesfestival, noem maar op. Precies, dus ik denk wel dat daar een groei in zit nog en die er ook misschien nog wel gaat komen. Dat denk ik wel. Wat speelt die taal dan nog een enorme rol? Ja, nou het grappige is, als ik soms ergens dan speel in Drenthe, dan heb je zo'n klein provincietje waar dan toch alweer 7 verschillende officiële soorten Drents zijn. Overal verschillende dialecten weer. Hè? En dan word je na de tijd door mensen aangesproken van ja, maar dit woord zeggen wij zo. Zeg van ja, maar ik zeg hem zo. Weet je, dan word je, mensen zijn er heel puur, zijn ze ermee bezig. Dat is wel grappig. Ja. Nou, het blijft in beweging. En dus is de taal nog steeds levend. En daar gaat het om. Hè? Dat denk ik wel. Dat is in ieder geval wat ik ermee wil doen. Dit is gewoon de taal die ik dagelijks spreek. En zo probeer ik, wat ik net al zei, gewoon simpel houden. Het hoeft ook niet in één keer heel ouderwets Drents te zijn of zo. Ik denk als je op die manier popmuziek kunt maken, dat dat weer tot de verbeelding kan spreken van hé, dat is eigenlijk wel tof. We hebben het al even gehoord met z'n tweeën, nu met z'n drieën, want Sera schuift ook nog even aan. Hoe ken je die? Ja, Sera die ken ik niet super goed, alleen ik had haar net achter backstage hem gezien. Toen dacht ik, hey Sera, zou je mee willen doen? En toen zag ze dat wel zitten. Dus ik ben benieuwd hoe ze het in het Drents ervan af gaat brengen. Hoe heet het nummer? Engelbewaarder.
Mooi man. Daar nog wat over te vertellen? Wat verhaal? Ja, nou ja, iedereen kent Engelbewaarder, maar ik heb er een heel eigen versie van gemaakt. Ik moest er even over nadenken. Engelbewaarder. Ja, nee, dus het is echt een heel ander jasje. Leon Moorman. Live in Noorderwien. De donkere dagen, ze komen weer aan. En onze gedachten, ze dwalen ook weer af. Nog betere tijden, een traan en een lach. Je blieft maar ze denken, nog iedere dag. Soms kan je ze tegen, een ding die je doet. Dan is door heel even bekende gevoel. Een mooie herinnering, nog even terug naar toen. Een hand op je schouder, een knuffel, een zoen. Ik weet nou dat er engelbewaarders bestaan. Je kunt ze niet zien als ze zachtjes tegen je praat. Ik weet nou ook dat een engelbewaarder op je let. Ik kan het weten, ik ben er zelf al eens de red. Ik ben niet gelovig, ga nooit naar de kerk. Maar dat er iets meer was, dat leek me maar sterk. Maar vaker en vaker hoor ik een stem die wil me vertellen, je bent niet alleen. Ik weet nou dat er engelbewaarders bestaan. Je kunt ze niet zien als ze zachtjes tegen je praat. Ik weet nou ook dat een engelbewaarder op je let. Ik kan het weten, ik ben er zelf al eens de red. Ik weet nou dat er engelbewaarders bestaan. Je kunt ze niet zien als ze zachtjes tegen je praat. Ik weet ook dat een engelbewaarder op je let. Ik kan het weten, ik ben er zelf al eens de red. Ik kan het weten, ik ben er zelf al eens de red. Twijfel je mij? Versie 5 en een heel. Even, dit briefke, hastig skreun, onderwijs, in de trein. Ik kom van vieren, of lees ik ziek op de bank en hallucineer je. Waar wit. Ja, fantaserend onderwijs naar dij, maar waar sto bist, geen idee. Tjoeke onder een tekken, het likt het wel winter. Koorts uit beide Noorskotten, de nacht raast bij de venstersdel. Skieren, poesters, rochelien en smoegen, man, de kop vol mist en nergens langer zeker van. Maar twijfel je mij? Twijfel je mij, omdat het bloed oors van de dakken spot? Twijfel je mij, omdat alwittende alvast mij haar simpele slogans u zo vaak al naar de agrond brachten? Omdat er dan misschien wel romte komt voor gedichten en verhalen. Omdat luisteren smarg werk is. Omdat vertellen dreig is. Twijfel je mij omdat het u toch wel in de kop omwient? Waar zei dat Thomas nog? Zonder omhaal, simpel wij, doch gewoon normaal. Niet hier is gewoon, niet is hier normaal. De skulpnet op het strand, de zeenet die te skulpen bracht, de wiennet die te golven skept. Twijfel je mij, want de tjerken van het wieren ljouwen haar niet meer te vertellen oer wierheid als do en ik, dat even vlug dit briefke, vlug, tjoek, wilst het jacht voortkroept, lieke wis als de taal dat ik dij inskruw.
In de coupé zitten 2 vrouwen en een jonge man van me kwaskieren troch koptelefoons, met schermkes voor de eigen, te scrollen en te swipen. Sjoggen ze mij wel, een koortsdream op de bank. Snuit de noors, slik een pil, de nacht kochelt bij de venstersdel. Ben ik op het goede spoor. Het is net dat ik schreeuw omdat ik zo volle wit. Als ik oer de wierhiet dichtje zil, dan kreeg je mij de wudden. En ik twijfel je aan de stemmen op het web, aan de stemmen in mijn holle en de stem uit de luidspreker die spreekt. De volgende halte, Utopia. Station Utopia. Denk erom, links uitstappen. Disse links? Nee, de andere links. Twijfel je mij omdat Achie het zei? Twijfel je mij omdat Wisława het zei? Twijfel je mij omdat Edgar het zei? Stel die ljouwen liever uit en lid mysterie ta. Op de opiniesiden van de wrakseljende kranten, in de tiezebosken van de oermacht, in mijn aankwoljende het en oerprikkelijk kop vol stiekels. Lid betiezing ta in de doffe karbitknallen boppen dokkem, in het tjuster van het waad, in de Rijn opspattend in gloppen van de tinteljende stad. De eensin kut waar is de oor haar oonkroepers waar. Als nachts mijn bed on zee leidt en het roezemoos het in de lucht. Als ik mij de bisten vleen en bid zonder God. Als de wind de wei wiest en een ben voor het sliepen de ierde stil telt. Lid het onbekende ta, zodat wij mekaar in al uw delicate verbindingen net kwijtrijtje. Komen 3 vriezen bij de dokter. Vreeg het de barman, wat moet het worden? Zei de eerste Fries, sterren bestenen net. De duivel plakt ze in de nacht om u te verriefelen. Zei de tweede Fries, sterren bestenen net. De leve Heer zet ze onder de hemel om uw ljouwen te testen. Zei de derde Fries, de puzzelstukjes komen net meer bij me kwa. Denk ik. Maar waar wit? No sa, waar wit? De dichter van Friesland, Arjen Hutters, hier in de studio. En ik hoop dat hij de komende 2 jaar in ieder geval A, het nice zin had. En B, wat van zijn dichterschap maakt. Maar dat komt wel goed. Dat is wel een van de betere dichters die we in deze provincie hebben. Het zit er haast op. Deze Noorderwien live. En je weet het, ja, hoe vaak gaat het net? Mijn muzikanten of mijn bands. Stuur maar even een demo. Meidje maar een cd. Geen eens maar eens in de Ziggo Dome optreden. Maar ik vind het wel leuk dat je gewoon eens een keer een mailtje krijgt. Van wie ben een beginnende band. We gaan nog een eerst versterkers. Maar we willen wel eens bij die in de sturing spelen. En dat denk ik bij mezelf. Ja, waarom ik net? Even geen lange verhaal, maar gewoon even inpluggen en spelen. Zo simpel uit het. En maar al wacht je hoe het komt met Puls, want dat is deze band. Stel je jezelf even voor, hoe heet jij? Mijn naam is Daan en ik ben de zanger van de band. Ja, en wie is dat? Dat is Jan. Oké, Dat is Chris. En dat is Bouke Jan. Hoe lang besteed je al? 1 jaar. Oké. We maken poëzie, maar dan net wat harder. Ja! Geen reputatie, geen cd's nog. Gewoon, dit is live in Noorderwien. Nijweek ben we er weer. Hoi, dit is Puls. Yay! Forgotten it was so long ago. That day on the beach, your arms around me, sitting on the sand, and I tried to reach your heart because I knew there was something in mine that was so true. Well, I love you, I like it. You didn't know. I was too afraid to ask. But then you took my hand and brought me to the water. Kissed me under the moonlight. Oh, I wish that I could go back to the time when you were mine.
here alone, sitting with my thoughts, and hell, it felt so right. You thought of it as a flame, but I felt everything. I just wanted you to know. So if you're toxic or you're bad, you make me feel numb or you make me sad. Stay the hell away, because I've had enough of sleepless nights, pointless fights and almost no highlights. I need anything else. So if you're toxic or you're bad, you make me feel numb or you make me sad. Stay the hell away, because I've had enough of sleepless nights, pointless fights and almost no highlights. Why need anything else? So if you're toxic or you're mad, you make me feel numb or you make me sad. Stay the hell away, because I've had enough of sleepless nights, pointless fights and almost no highlights. Why need anything else? In the shadows of the night where darkness finds its home, the streets are empty but the lights are bright. Where strange people feel that night, feel that night. In the city of untold news, with the veil of uncertainty, I will wander in the middle of the street, with the mind and body that would heat. The beats of the drum is roaring to the fire. Everybody says, give me the fire, come on, come on, come on. Going out of the street to a little white town. In the early night we are going down to the end and I'll never go back down to the deep dark sun at the end of downtown city, city, city. Mouseless lying in the creek, reckless driving out on the sea for a long lost fantasy in the cold. At the top of the hill but still feeling old, with a raw woman and an endless beer and a lost soul seeking for their fear. In the fear of the money with a start told, and the doorman says to you, no, you wanna get in but the devil says no. If you have 100 I can't let you go. Come on, come on, come on. In the shadows of the night where darkness finds its home, the streets will empty but the lights are bright. Where strange people feel that night, feel that night. In the city of untold news, with the veil of uncertainty, I will wander in the middle of the street, with the mind and body that would heat. The beats of the drum is roaring to the fire. Everybody says, give me the fire, come on, come on, come on. Should I even care if you leave me now? Since I don't really feel like you'd see me on the wind, sailing like a cloud, and I don't even think that I'd hit. How many beatings can one man take before reaching up in flame? If I ever get out of here, then I'll find that consciousness not so clear.
force field. I still think that it's my fault, but shadows follow free. I am not free. The rope is on that tree. Not even to bother up on the disagree. Let me live my life on my own. Let me live my life on my own. Ik weet niet waar ik heen ga. En ik weet niet waar ik moet zijn. Want ik zie jou, maar jij niet mij. En ik loop maar in cirkels, iedere dag. Ik raak mezelf kwijt, want dan pest ik lucht. Noem mijn naam voor de weg terug. Ben ik liever blind als ik niks hoor. Je mag veel zeggen, blijf niet stil. Veel verandert er in zo'n korte tijd. De weg, die ben ik kwijt. Want ik weet niet waar ik heen ga. En ik weet niet waar ik moet zijn. Want het dondert en regent, elkaar ligt de dag. Want het dondert en regent, elkaar ligt de dag. Kom op, en ik weet niet waar ik heen ga. En ik weet niet waar ik moet zijn. Want het dondert en regent, elkaar ligt de dag. Want het dondert en regent, elkaar ligt de dag. Dag, dag, solo. Ik weet niet waar ik heen ga. En ik weet niet waar ik moet zijn. Want het dondert en regent, elkaar ligt de dag. Want het dondert en regent, elkaar ligt de dag. Dag, dag.
keep on born. I keep on lying, but deep down inside I know I'm dying, so I keep on born. I keep on lying, but deep down inside I know I'm dying, so I keep on born. I keep on lying, but deep down inside I know I'm dying. Now, can't you see